Het weekend is aangebroken en wat weerbeeld betreft kunnen we zowel zaterdag als zondag grote regionale verschillen verwachten. En dat was vrijdag eigenlijk ook al het geval. Ik kreeg deze foto toegestuurd uit Heerenveen in Friesland. Daar een mistige start van de dag was ook hinderlijk voor het verkeer. Terwijl niet eens zo heel erg ver daar vandaan, hier in Loon in Drenthe. Daar was net na het opkomen van de zon van mist al geen sprake meer. Blauwe lucht, koud winterweer. We zien hier ook een laagje rijp boven de akkers en op die planten in de berm. Nou, met die temperaturen onder het vriespunt kwam hier en daar ook al een dun laagje ijs tot ontwikkeling. Werd voorzichtig al getest of die ijsvloer dik genoeg was. Nou, dit weekend gaat het ook wel koud blijven, maar wordt die ijsvloer nog niet dik genoeg om op te schaatsen. Dus voor de ijsliefhebbers, als dat koude weer stand houdt, kan dat misschien op de langere termijn wel een keer geprobeerd gaan worden. Het weer waar we dit weekend mee te maken hebben wordt grotendeels bepaald door dit lage drukgebied. Dat lage drukgebied is vanaf Scandinavië naar het zuiden komen afzakken, is ongeveer boven de Noordzee uitgekomen. Dat zeewater is nog relatief warm, terwijl de bovenlucht van de atmosfeer behoorlijk koud is. Dus onder invloed van dat lage drukgebied komen dan veel buien tot ontwikkeling. En in Nederland zijn de meeste buien weggelegd voor de kustgebieden. In het oosten, zuidoosten en ook zuiden van het land zal het dit weekend vaker droog blijven. Nou, de stroming om dat lage drukgebied heen is tegen de klok in. En dat betekent dat wij met een zuidwestelijke of zuidelijke stroming te maken krijgen. En daarbij denk je vaak aan zacht weer, maar omdat die meegevoerde lucht nog helemaal vanuit het noorden komt, om dat lage drukgebied heen krult, is van zacht weer zeker geen sprake, want we hebben best een koud weekend voor de boeg. Tijdens de nacht van vrijdag op zaterdag neemt die wind ook wat in kracht af. Die zuidwestenwind, en dat betekent dat er opnieuw wat nevel en mist kan vormen. Het is moeilijk te zeggen waar dat precies gaat gebeuren. Hangt heel sterk ervan af of de wind wegvalt, of de luchtvochtigheid hoog genoeg is. En ook het landschap speelt daarbij een rol. Op andere plaatsen blijft het wat nevelig of zijn er wat opklaringen mogelijk. De laagste temperaturen komen dan voor in het oosten van het land, daar min 4 of min 5 graden. En in de kustgebieden blijft kans op een enkele winterse bui. En met die temperaturen net onder het vriespunt kan dat ook wat gladheid opleveren. Zaterdagochtend duurt het dan eventjes voordat die mist is opgelost, afhankelijk van of het tot ontwikkeling is gekomen. Maar op andere plaatsen schijnt de zon van tijd tot tijd, komt er af en toe nog wat hoge bewolking voor en dan stijgt de temperatuur naar 1 tot 4 graden met een zwakke tot matige zuidenwind. In de kustgebieden wel nog kans op een enkele bui, mogelijk ook met wat winterse neerslag. Op zondag blijven we met die zuidenwind te maken houden, maar aan de temperatuur verandert niet al te veel. Is het zelfs nog een fractie kouder met 0 tot 2 graden. Ook dan tijdens de nacht van zaterdag op zondag vorming van wat nevel of mist. En dat lost in de loop van de dag weer op. En dan komt er in de middag vooral nog ruimte voor wat zon. En ook dan weer vanaf zee kans op een enkele winterse bui. Dan nog heel even een voorzichtige vooruitblik naar de periode na het weekend. Want dat koude weer dat blijft voorlopig nog wel even bij ons in de buurt. Dus voor de ijsliefhebbers zijn er toch wel kansen dat die ijsvloer wat harder gaat aangroeien. En pas op de langere termijn gaat de temperatuur geleidelijk weer een beetje omhoog. Maar eerst dus een koud winterweekend met zowel zonneschijn als mist en nevel.